Het komt nu echt dichtbij, want over 24 dagen finisht de tweede etappe van de Tour de France in Zeeland. Het is de bedoeling dat Zeeland zich die dag van zijn beste kant laat zien. Zo zijn er tal van activiteiten gepland rondom de finishlocatie en zijn er bijzondere initiatieven. Deze winterautor is op 5 juli een van de side events. Een van de activiteiten rondom de Tour de France. Maar als u zelf op die dag iets wil organiseren, mag dat dan? En wat moet je dan doen? Die activiteit kun je sowieso organiseren. En als je vindt dat daar mensen op af moeten komen, dan kun je hem op de agenda laten plaatsen van www.tourdefranceinzeeland.nl. En dan wordt hij, als hij voldoende link heeft met Zeeland en de Tour de France, wordt hij daarop geplaatst. En dan kun je dus rekenen op wat extra exposure. Een side event kan van alles zijn, zoals dus deze winterautor. En dat is eigenlijk een soort grote vlieger. En het is eigenlijk ontstaan uit een klein cirkeltje van 1 meter tot iets groter en nog groter en uiteindelijk tot dit formaat. De winterautor is dus op 5 juli te zien langs het parcours. De Dreu heeft daarbij een persoonlijk doel. Dat ik er eigenlijk zelf plezier in heb en de mensen die hem zien draaien ook. En dat hij dan ook nog op tv komt is leuk meegenomen. Er was €50.000 aan subsidie beschikbaar voor de side events die door de hele provincie worden gehouden. We willen een stuk spreiding over Zeeland, zodat er in Zeeuws-Vlaanderen ook iets te merken is van die Tour. Daar zullen dus ook activiteiten plaatsvinden. En nou ja, goed, als er nog hele leuke activiteiten tussen zitten, dan is er altijd nog wel een klein stukje budget om iets toe te kennen. Maar Pieter Dreu was het zeker niet om het geld te doen. Het is gewoon mooi om te maken en als het dan werkt en hij doet het zoals nu vandaag, ja, dan vind ik het gewoon geweldig. Zit u er alweer klaar voor de prijsvraag van Tour de Zeelanden? Doe mee en wie weet wint u het Omroep Zeeland Tourpakket. En de hoofdprijs is een VIP-behandeling op de dag dat de Tour naar Zeeland komt. De vraag van deze week gaat over de bolletjestrui die ooit gedragen werd door Jan Raas, Johnny Hogeland en Maarten Ducrot. Waarom krijg je die trui? U kunt uw antwoord doorgeven op onze speciale Toursite. De weekwinnaar wordt bekendgemaakt via Facebook en de speciale Toursite. En ook de winnaar van de hoofdprijs die wordt een paar dagen voor de start van de Tour de France bekendgemaakt via Facebook en de Tourwebsite. Peter de Jonge uit Goes is journalist. Hij is hoofdredacteur van CTV Zeeland, werkte jarenlang voor het AD en NRC Handelsblad en deed voor de PZC 9 keer verslag van de Tour de France. Je miste de mobiele telefoon, je miste de laptop, in het begin zeker. Later is er een prototype van een laptop gekomen, maar in het begin gewoon een typemachine. En het was in zo'n perszaal natuurlijk een geweldig gedoe. Hier naast mij zit Bernard Hinault, die toen gestopt was met wielrennen, zijn column te dicteren aan een collega van een Franse krant. Hierachter de buitenlandse collega's die aan het tikken zijn. Een enorm pandemonium was dat altijd om daarin te werken. Tja, wat een schok. Mijn toermoment is de valpartij van Joop Zoetemelk in de gele trui op weg naar Praloep aan het wiel van Johan van der Velde. Van der Velde wil gaan staan om even wat kracht te zetten en zijn stuur verpakken en grijpt mis, maakt een zwieper en Zoetemelk gaat onderuit. En moet je nagaan die Tour de France die binnen handbereik ligt, waar die zo lang 5 keer tweede geweest, in de voorgaande 10 jaar altijd in de top 10 gezeten. Nu de Tour binnen handbereik en dan zou je door zo'n ongelukkige valpartij zou je die Tour verliezen. Ik heb op de voorpagina van L'Équipe gestaan. Want je wilde meteen na afloop weten, heb je niks gebroken, is er niks ernstigs gebeurd. En hij stelde ons allemaal gerust, maak je geen zorgen, Joop fietst door, Parijs is nu wel heel erg dichtbij. Het is heel belangrijk voor Zeeland dat die wedstrijd hier is. Het blijft toch de grootste wielerwedstrijd ter wereld. En als die jouw provincie aandoet, is dat echt iets heel unieks. We willen dat wel eens vergeten als er een bochtje asfalt moet worden aangelegd of een paar €100.000 moet worden uitgetrokken voor extra voorzieningen. Maar de waarde van het ontvangen van zo'n wedstrijd is zo enorm. Waarschijnlijk ga ik voor de televisie zitten, want er worden maar 24.000 mensen toegelaten op Neeltje Jans. En ik wil niet het risico lopen dat ik daar met mijn auto in een verkeerschaos vast kom te zitten. En uiteindelijk toch niks zie. Dus dan zie ik het liever thuis. Maar ik ga de dagen daarvoor naar Utrecht, waar ik ze kan aanraken, kan ruiken en kan horen. En volgens mij is dat eigenlijk het mooiste wat je kunt meemaken. Dit was Tour de Zeelanden voor deze week. Bedankt voor het kijken en graag tot volgende week.